Sipke Dotinga is zijn vrouw binnen zo'n paar maanden dwaande bij het brouwen van bier. Net alleen nog haar eigen tjerkenbier, maar ze maakt zich giele goud ik voor tal van orenfrieske merken. Het yield dat het opsmiet, kiet voor een goed pad naar een goed doel. Daar komt het drinkwater gewoon op deel. Helpen mensen om tjerkentoren te restaureren, orgels te restaureren. Of dusdanig interieur zien dat meerdere ondernemers in kennen, dat het een bibliotheek wordt of een sociale plek, waar mensen elkaar vinden kennen, waar mensen praten kennen. Gasten van het Preurlokaal weer uitnodigen om mee te denken hoe de toekomst van de Frieske tjerken. Want yield alleen is net genoeg. Ik de brouwer zelfs heb nog plannen voor de invulling. Gewoon tjerken zullen in de toekomst tjensdwang kennen als mini-locaties van het tjerkenbier. Nijkleester in Jorwe die het u benaderen. Misschien dat we daarnaast in eerste instantie nog eens een keer een kloosterbier voor ontwikkeling kennen. Dat zij daar maar de verkeer maar beginnen kennen. Dat ze daar ook weer wat geld uit hellen kennen. We zijn nog steeds maar lollen gaan. Die het is de stomme graag in die grote tjerken hebben. Misschien in de toekomst dat er meerdere pleurlokalen door de provincie nog hier kennen. Wat u tjerkenbier schonken wordt en wat mensen noffelijk bij elkaar zitten kennen.